De zomer was niet wat we ervan hadden verwacht, maar heeft dat jouw plaat nog beïnvloed? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat dat wel invloed gehad heeft op het succes van de plaat. Verliefd zijn is het mooiste wat er is, ja. Het was een zomerplaat en de zomer is uitgebleven. Dus maar ja, we gaan hem dadelijk hier doen op het podium. En dan denk ik wel dat het goed komt. Wat zit er nog aan te komen voor jou? In oktober komt er een nieuwe single uit van mij. En als die het goed gaat doen, dan is het de bedoeling dat we in november met een album gaan komen. Het wordt een uptempo nummer. Het is eigenlijk een keer het is een beetje een poppyplaat. Ik wil dat gewoon een keer gaan proberen. Want die evergreens die heb ik al. Laat de zon in je hart, hele ho. Als ik haar zie, handen in de lucht. Dus ik wil nou een keer iets anders proberen. Dat vind ik voor mezelf ook wel fijn. Het is een poppyplaat en ik denk wel dat het een hit is. Hoop ik tenminste. Dit is een van de platen die ik zelf niet geschreven heb. Al die liedjes die ik net opnoemde, die heb ik allemaal zelf geschreven. En ik heb een keer, als je het zelf even niet weet, dan moet je een keer iemand anders vragen. En het is een jongen uit Enschede, Hans Laus heet hij. En die kwam met het nummer, die liet het mij horen. Ik zeg, ja, dit is hij, die wil ik graag opnemen. En die heb ik opgenomen in de studio van John Denner, White Villa. Met allemaal live instrumenten, live gitaar, live drums. Even een muzikaal een stapje erbij proberen te doen. En ik hoop dat hij dat ik er de vruchten van kan plukken. Ja. Het nieuwe album wat eraan komt, dat is dat is eigenlijk een muzikale fruitmand. De ouderwetse René Schuurmans liedjes staan er ook. Tenminste die sound zeg maar. Er staan een paar hele mooie ballads op, maar ook die poppyplaat. En ook de middel of de rood liedjes zoals Verliefd zijn is het mooiste wat er is.